Stel die met hooien. Hé, je bent al niet bang voor die, hè? Nee. Hé, kom eens. Kom eens. Kom eens even. Kom maar. Ja. Hé, kom eens. Schiet even een aai over de bal. Nou, nou. Ja. Jongen, ik heb altijd Bouvier's hand, dus ik ben niet bang voor die. Nee. Ja, goed zo. Hé, nou. Wat zei je nou? Goeiemorgen. Ja, ja, oh, dat denk dat is wat Christ. Dat was verwend. Hé, dat was verwend. Nog hier? Oh ja. Zo krijg ze me nog een keer België, maar. Nee, ik heb niks lekkers, jong. Nee, ik heb niks lekkers. Hé, ja. Goed zo. Ja. Hè? Maatjes voor altijd. Oeh, dat je te trekken mooi is, hoor. Ja. Nee, alles wat ritselt, dat is geen lekkers, jong. Dat zijn lege batterijen. Even zien, waar hier nog het jood liggen. Waar hier nog mijn euro's liggen. Toch? Dat is jammer. Nou, wie is het al? Hoe doet het mee? Wat een lawaai, hè? Morgen, meedje. Goedemorgen. Nee, meedje. Weet je het al? Ja. Ja, dank je. Alsjeblieft.
De lange dagen wel, ja. Ja. Ja, ik heb er al 22 kilometer op zitten, dus Oh. Oké. dan moet ik nog een dikke 50 neus. En wat met dat, hè? Bons. Huis. Oké. Ik moet even in Grauw een uitsmieter halen. Ken je Rick? Ja, ik ben hier onbekend, dus Oh, ja. nou, bewaren we dat voor een volgende keer. Dan rijd ik het dan al onze kant om. Ja, is het hier een beetje droog, want ik ben hier helemaal hier. Oh. Dus ik kan altijd via de gas meer en zo. En, Oh, zo. Ja. Ah, sure. No. Oh, hier is dat fietspaadje, hè? Nou, sure. Nou. Ja. Een kaartje. Hey, mooi. Dan kun je nou eens even op de website zien Ja. wat er al is. Nou ja, dolle.